namin pinag-guys work principal na tangka sa taas na marami siya ay naikanda ito si pa-fizikos kaya minsan na rin madis tapos nasulat tatso katigitin na ito si Tasipas kaya rin Tasipas Ayakot pa din iras buwan mag performing sa mga milestone na friend na ay may kung an bayer what's areas waar je zal korte zal krijgen of waar je zal tasje zal krijgen zal je bij je tasje krijgen ik kom bij je grote areas voor ik zeg bij je goed zo voor mensen wat zwaar periods krijgen of wat ze geloven om te baren kunnen stoten krijgen so ja kan ik basically voor met warm water aanmaken voor je koud water boven je zal zelf oplossen in de pain ja inaka-joint pain traumatic arthritis shear voeten shear armen ja en eerste topo ja maar iba lang magayon na eerste topo ay si maabosi kreya wate staat in de weeskap zal krijgen of vooral als in de kaver zal krijgen meestal ja pijnbos krijgen ik zie bij je goed voor pijn ik kan niet zelf maken ja maar ik kan drinken het voor binnen pijn ja ja zoek niet ook water boven en dan krijg je ook 30 tot 90 minuten akan afzet in drinken na sa isto po inakapain so kadurang ay siya rudaw ya kadurang sa rudaw ina siya rudaw pamene kay full ko na dikon ya kadurang mas bayo ko for mensen met borstproblemen mensen met TB, ja, mensen wat verkouden kan door een gebruik. Ja, basically, ook maar net kookwater boven. Ja, ik zie meestal wat ik krijg wordt maar zo gemaakt met kookwater boven. Dan kan trek, ieder uur of voor nacht, dan kan ik afzet voor sterke heel mee, lang was al een trek. Ja, zo kan door een vijf voor mensen met TB. Mensen wat fluid, ja. En dan zo betul betat enak, betul betat. Ja, betul betat is voor mensen met bloed, mensen met suiker. Hij zoekt een roede, meestal in de weeskap, zal je betul betat krijgen. Ja, meer na BDC of Santa areas zal je dit betal krijgen. Die is nog opgerast, maar normally kom je naar boven voor. Zo is nog opgerast voor het programma. Zo als je wil maag schoonmaken, waar je belangrijk betal voor maag schoonmaken. Met je schoon zal je GABA. GABA betekent basically nou als je wil misschien veel goed is in je magen of je voelt dat je lekker en dan kan je dat drinken. Dus het zal nog meer als wat je gewoonlijk zal drinken van het om naar op te gooien of laat het naar onder uitkomen. Ja, als je dit zo wat dat bij je bedrijf schoonmaak, mag schoonmaak of zoals het zelfs je GABA als je nou opgooit. Ja. En het is zoiets doet zoetwortel in Afrikaans en ja, licorice
liedjies goed in Engels. Hy is baie goed ook vir troefproblems. Ja, mense wat se keel seer is of wat probleme het met die keel. Wat se bors seer is. Van, ja, hy is baie soep. So basically koud jy net vir hom, sluk die sap in en spoeg jy ook weer uit. Ja, en as zijn voorzaal wordt sy voorzaal naam is Luminandi. Ja, so hoe hulle hom gebruik is ook vir court cases, wanneer hulle court toe gaan. Ja, ook maar net basically het kou van hulle job seekings. Ja, so kan ze het ook kou. Ja, en het gaan vir interviews, het bring een lap. As jy evens probleme het in die huis en jou vrou of saam met jou man kan dit ook kou en saam met hom praat. En as jy nie ander kry of brand in die huis en ja, so hy is baie goed vir dit. So hy het multiple purpose. En hy het ons in Rostelbos mense, van Rostelbos, baie goed vir kanker in die mag. Van Rostelbos is baie goed vir kanker in die mag en vir hom kan jy ook brand saam met een pepo. Ja, wanneer iemand ziek is in die huis en kan jy hom brand. Wanneer iemand afgespeeld is, kan jy hom ook brand. Ja, so baie goed vir brand en vir drank. Soos ek sê. Ja, wil jy ingeskakel mense vir die next episode. Give thanks. That's belangrijk.